Hallo en welkom bij een nieuwe aflevering van Goed Beter Bier. Het kanaal waar we jou gaan helpen met stress voor het bierschap. We gaan iedere week een bierstijl kiezen, pikken daar 3 bieren uit en we gaan die met elkaar vergelijken. Welke komt als winnaar uit de bus? Deze week zijn 3 bruine bieren aan de beurt. Dit is Goed Beter Bier, dit is aflevering 2, Double Check. Ja, dames en heren, Double Check, dubbel bier. Ja, wat is dat nou eigenlijk? Om daar een antwoord op te geven gaan we even een heel stukje terug de tijd in. Naar een tijd waarin alfabet, lezen, schrijven nog niet echt de meest gelukkige combinatie is met heel veel mensen. Op het moment dat er bier werd gebrouwen, dan gaf men op de vaten aan door middel van kruisen erop te zetten hoe sterk het bier was. En je raadt het waarschijnlijk al, bij 2 kruisen, ja, dan ging het om een dubbel bier. Die term die werd later door Wes Maurer eigenlijk echt pas geïntroduceerd, door dus die 2 kruisen. En tot op de dag van de dag gebruiken we die term nog altijd. Nu is het zo dat we met dubbel bier kun je eigenlijk vaak echt hoofdzakelijk 2 kanten uit. Aan het begin van het brouwproces, als we de mouten gaan roosteren, dan wordt de temperatuur geleidelijk aan verhoogd. Wat gebeurt dan? Dan gaan de mouten gaan karamelliseren, waardoor je echt die lekkere zoete smaak krijgt. Als je nou in plaats van gaat roosteren de mouten gaat branden, dan ga je meer toewerken naar die donkere chocoladesmaak met koffie. Dus dan ga je eigenlijk een hele andere kant op. Wat mij betreft voor nu even genoeg over de theorie. Tijd voor de praktijk. Ja, en wij beginnen die praktijk met een bier van La Trappe, namelijk de Dubbel. Dat is een bier van 7%, dat is ook de lichtste van vandaag. Dus we beginnen redelijk hoog, hoger dan vorige week natuurlijk met de blonde. En we gaan hem eens inschenken, ik ben heel benieuwd. Vormt zich direct een leuk schuimkraagje, dat zijn we wel gewend bij de dubbelbieren. En wat direct opvalt is die kleur. Een prachtige bruin, beetje amberroodachtige kleur. Dan voor de geur. Ja, je ruikt van alles eigenlijk. Je ruikt een beetje karamel. Eigenlijk een hele sterke geur van karamel. Een beetje fruitig ruik je. Benieuwd naar de smaak. Ja, eigenlijk de geur en de smaak, dat is niet zo heel gek. Die komen heel erg overeen. Dit is wat mij betreft eigenlijk wel een beetje zoals een dubbel bedoeld is. Bescheiden zoet, karamel, heel licht fruitig, niet te hoog in de koolzuur. Ja, dat is wat mij betreft hoe een dubbel wel enigszins bedoeld is, ja. Ja, als dit een opmaat is naar de rest, dan vind ik het goed. Dan gaan we door met bier nummer 2 en dat is een bier van brouwerij De Halve Maan uit Brugge. En dat is namelijk van de Brugse Zot, de Dubbel. Brugse Zot, heel erg bekend vanwege die grote lange bierpijplijn door de stad en onlosmakelijk verbonden met de stad Brugge. Ik ben heel benieuwd. Ja, wat je direct hoort bij het inschenken is de koolzuur wat hoger zit. Hoor je direct bij het inschenken. Hij is ietsjes donkerder van kleur ten opzichte van de La Trappe dubbel. Ik ben heel benieuwd naar de smaak. Ik ruik in ieder geval iets rokerigs. Dat is ook niet heel vreemd bij bruine bieren. Dat komt wel vaker voor. Benieuwd naar de smaak.
ja, dat rokerige, dat proef je wel heel erg in die afdronk. Dus wat mij betreft zijn dat wel bieren waar je gewoon echt lekker rustig de tijd voor wilt nemen. Die je ook niet te koud moet drinken, vooral niet te koud drinken. Nogmaals, de temperatuur van 6 tot 8 graden bij een bruin bier, ja, dat is gewoon een prima leidraad hoor. Dus dat was bier nummer 2. De dubbel van de Brugse Zot. Moet ik ze wel netjes omzetten, hè? Zo, nou, het ziet er prachtig uit. Ja, dan hebben we 2 bieren gehad. Dat betekent dat we nog 1 bier te gaan hebben. En dat is de allerlaatste voor vanavond. En dat is de Maretsu Bruin. De Maretsu die wordt tegenwoordig gebrouwen door Duvel. Het is een bier van 8%, dat is ook de zwaarste van vanavond. Dus ik ben heel erg benieuwd. Daar is mijn glas. Daar gaan we. Stevig schuimkraagje. Wat ik direct zie is de koolzuur is een stuk hoger. Hij is ook iets donkerder weer dan, alhoewel als ik ze zo naast elkaar zet, dan zijn die tweede, die van de Brugse Zot en van Maretsu, die zijn qua kleur wel redelijk gelijkwaardig. Die van La Trappe is ja, qua kleur de lichtste. Dan even ruiken natuurlijk. Ja, wat ik ruik is een lichte koffiegeur. En ja, dan breekt mij het zweet al een klein beetje uit. Omdat ik ben absoluut geen liefhebber van bier met een koffiesmaak. Daar is wel een hele grote doelgroep voor overigens. Ik behoor daar niet toe. Dus ja, ik ben heel benieuwd naar de smaak van deze. Cheers. Ja, vooral in de afdronk komt die smaak van koffie een beetje tot uiting. Ik moet zeggen, die is niet overheersend aanwezig. Dus wat mij betreft is dat wel goed nieuws. Voor een liefhebber van die koffiebieren is dat misschien wat minder. Maar deze lekkere zoete beginsmaak, die koffiesmaak op het laatste, voor mij persoonlijk wat minder. Maar al met al een prima dubbel. Oké, voor nu dus weer genoeg geproefd. Wij gaan over naar de prijsuitreiking. Ja, ze staan er weer klaar voor die prachtige bekertjes op Madurodam formaat. Ja, ik vond het wel lastig deze keer, moet ik eerlijk zeggen. Maar ik ben er wel uit. En wat mij betreft de nummer 3 van vanavond, nogmaals, geen enkel bier gaat door de gootsteen vanavond, dus dat is wederom goed nieuws. Op de derde plek is voor mij geëindigd de bruine van Maretsu. En dat had gewoon puur te maken met die koffiesmaak. Het is verder gewoon een prima bier. Maar ja, ik had het al eerlijk gezegd. Koffiesmaak, dan is het bij mij altijd, ja, dan ga je minpunten scoren. Kan er niks aan doen. Derde plek. Dan de tweede plek is wat mij betreft de Brugse Zot. De dubbel van Brugse Zot. Tweede plek. Lekker bier. Wat mij minder beviel was toch wel die wat rokerige nasmaak. Dat verdrong een beetje die karamelsmaak die je eigenlijk hoopt aan te treffen in zo'n dubbel. Ja, en dan blijft er natuurlijk nog maar 1 bier over. En dat is wat mij betreft dus de winnaar van vandaag. De winnaar van de double check. En dat is de La Trappe Dubbel. Ik vond het een heerlijk bier. Alles was eigenlijk gewoon prima in balans. De koolzuur, die karamelsmaak wat ik gewoon altijd zoek in een dubbel. Die lichte toetsen van gedroogd fruit. Dit is wat mij betreft hoe een dubbel hoort te zijn. Dus kudos voor La Trappe. Dit is een fantastische dubbel. En ook de terechte winnaar wat mij betreft van deze double check. En daarmee komen we dus ook aan het eind van deze aflevering. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Laat vooral even in de comments weten wat jullie ervan vonden. Vergeet ook niet te abonneren en dan zie ik jullie graag volgende week weer. Doei, fijn weekend!